Aan de tafel hebben we Bert Sietsema, die is wijkagent. Zie je dat, Sint-Wurg? Ja. Van Burgum en Samar. En nou Geesje had een geweldige vragen voorbereid voor deze wijkagent. Of net dan? Zeker, Nou. zeker. Ik ben er helemaal klaar voor. Bros. Nee, maar we zijn aan het praten en de oude maan. Dat er sinds maar een soort inbraakgolf is in Burgum. En we zijn van misschien moeten we daar eens een keer even met onze wijkagent op praten. Ja, wat burgers daarin dwang kunnen. Of dat we daar wat meer opletten moeten. Hoe dat zit. Maar we zijn eerst even, voordat we beginnen, wijkagent van Burgum en Samar. Hoe ziet een dag van een wijkagent in Sint-Wurg uit? Ja, een goede vraag. Allereerst bedankt dat ik hier even komen mocht. Om even wat tatteljacht te zien. Een wijkagent van Sint-Wurg is net meer de wijkagent van vroeger. Een heel grote mensen die dat je idee hebben die dan nog een beetje naar je bromsnor, een grote snor op een fiets. Ja, pet op. En de pet op en door de week. En Moet iedereen... oppassen, want ik ben zoon van een politieman. En, Ja. En nu zei we voor van de Ries politie nog. Dat is eigenlijk zo oud al. Ja. Dan weet je geen bromsnijder. Nee. Maar dat is wel het beeld wat mensen nog hebben. En ik kreeg wel eens de vraag, en dat is haast wel wat verwieten. Dan zeggen ze meestal, ja, je bent weekend van Burgum. Ik ben al 24 jaar in Burgum en ik ken je heel net. Nee. Nou, dan zeg ik van, god, dat is alleen maar positief. Ja. Maar dan ga je ook kennelijk in politie nodig gaan. Maar ja, de politie van Sint-Wurg, wij hebben gewoon daar te weinig mankracht voor om op een fiets door het dorp. En de weekend van Joert naar Dij is meer, wij zijn een signalerende functie. Dus dat wij zorgen dat er bepaalde zaken uit de hand rennen. Ik neem eens wat, de inbraken die dus nou West ha. Ik ben dan degene die het signaleren, maar van het is zo. Dus er is een golf komen gaan en wat kunnen we daar onderaan? Ja. En we had door, ik had het even nijzongen, we hadden door de oren een paar maanden hebben we het zien inbraken in Burgum. En dan ben ik wel degene die het op met de voet op tafel slaat en zei van, goh jongens, wat gaan we hier aan doen? Ja. En ja, wij hadden waarheid net in pacht. Wij zijn afhankelijk daarvan van mensen die mij tips komen of mensen die wat jongen hebben en melding doen. Ja. Want ja, je kan het wel denken, maar wij ben geen helderzienden en wij hellen net samen een dader uit de hele hoort. Nee. Dus dan maar het is wel sinds maar dat de meesten dat natuurlijk op in de media, op de socials, dan gaat dat ik gauw doen en maar vaak is het inderdaad goed ook mee om te zien van hoe vol is het dan. Hè? Ja. Maar het zien, dat klinkt best wel een soort. Dus, ik neem aan dat je een soort de signaleringsfunctie. De Friesland, die politie, die is eigenlijk altijd aan het reorganiseren volgens mij. Hè? Dus nu is het eerst Friesland. Dus dat is Burgum, Dokkum. Ja. En dan, maar dat is altijd wel in beweging. Maar als ik het goed heb, het bureau in Burgum bloot de komende tijd nog wel. Ja, dat scoot hield het verderop. Het had ooit 2022 was dat dicht zo. En nu hebben we 2001 of 2032 in beeld. Maar het is ook afhankelijk van de politiek. Ja. En als wij een politieke stroming hadden die het belangrijk vindt dat de politie tegenbij is, dan bloedt het nog wel even langer. Dan bloot het een prachtig plakje. Dus. Het mooiste plak van heel Friesland. Nou, dat is ook hartstikke. Dus Oké, maar dan in het meest nou denken van, gelukkig hè, de meesten ken je ook net, maar als ze denken van, ik heb wat jongen, ik wil naast even van bed houden en ik zeg wat. Hoe gaat het dan? Kies je dan heen kies je naar het bureau daarin en dat denk ik haast net meer. Hoe werkt het soms? Nou, naar het bureau rennen ken altijd. Wie ben er net altijd, maar er staat een peel, dan kan je op bellen en dan krijg je wel zeker een van de politie online. Maar dat kan dus zelfs in Brabant wezen, dat je de lijn heen gaat. En dan krijgen we daar wel bericht van. Er zijn een paar zaken die je wat onderscheiden moet. Als je mij de hoen uit binnen om 12 uur 's nachts en je zorgt je mij een hoed door de holle, donkere kleding, nou, en die zorg je daar trotuin in de Spaan, dan zoek ik ze van bellen 112. Ja. Want dat is net normaal. En 112, dan kom je voor het huis bij de meldkamer van Dracht, dan kom je uit en dan kregen we daar een spoedmelding van. Ja. En dan kunnen we snel ter plaatse wijzen en beziek je om die persoon in elk geval uit de anonimiteit te helpen en te zien van god, wat is er nog aan. Zorg je wat oors, zorg je een auto wat gek in de straat staan en je had er aparte gevoelens bij.
ja, dan is er net, dat mij, het is net verbeen. Dan ga ik nog een nummer, dat is een landelijk nummer, dat is geen spoed, wel politie. Ja. En dat is 0900 8844. Dan kom je met het politieservicecentrum in onderlijn. Daar kan je uitlezen wat er aan de hand is. En dan kan daar bepaald worden of er alsnog politie hinnen moet of net en hoe snel. Aha. Dus dat is, en het is maar, doe je meer voorlichting op preventie? Of zeg je van, nou, dan moet jij ergens oorzaken van bijvoorbeeld mijn inbraken, hè, wat kun je zelf als burger doen? En omdat ik wat zin te gaan, of en heb je daar nog tips voor? Of zeg je van, ja, dat is ik gezond verstand? En, Nou ja, het is een beetje het lot wat bepaalt dat je slachtoffer wordt of net. Want dat er 10 inbraken binnen, dat is zo. Maar wat wij zorgen is dat er steeds minder inbrutsen wordt. Landelijk is er een trend naar beneden dat er heel tijd minder inbrutsen wordt. En dat is het gevolg van dat criminelen een andere manier vonden om jou financieel uit te klaaien. Ja. En dat is namelijk volle makkelijker telefonisch, of via helpdeskfraudes of via phishing mails wordt jouw informatie en worden jouw gegevens veiligsteld. ja. En daar kan crimineel nog volle makkelijke yield mee bezien. Hoe ze net het dik op. Hè? Nou, nee, en het gevaar, zit ik minder spanning bij, want het gevaar dat je pakt door de trouwe bewenders en je zit er maar een televisie op een bagagedrager van een hele grote risico voor de crimineel. En de omzet is volle minder. Je kreeg een keer 4 tientjes van de heler van zo'n televisie. Maar dat je 10.000 euro of nog meer, bedragen tot ton minder bekend. Als je die veilig stellen, dat is in opinion is dat yield. En daar kun je mij aan de slag. Ja, dan had ik wel heel... ik maar data lekken die naar de buitenkant wel heel... dus dat is eigenlijk zijn orenveiligheid die we... Ja, dat is, maar dat is wel de trend waar het heen gaat. Het wordt heel iets meer digitaal, telefonisch. Dat er meestal slachtoffer worden van de crimineel. Als het gaat door inbraken, dan ken ik natuurlijk wel een tipje aan van hoe kan je de kans verliezen dat het jou komt. Nou, dat begint mij zet de warren en de raam op slot als je van huis aan gaat. Zo waren je van goed hang- en sluitwerk. Want een heel grote mensen gaan nog hang- en sluitwerk wat er op binnen de warren jet, gaan ze op een boete door. Ja. En dan is het een kwestie van 30 seconden dat een crimineel binnenwijzen kan. En dan maakt het er nog net eens geloed. Dus zwaar je ervoor dat er eens net jongen wordt. Het kost een proteïld, maar dat zwaar het ik voor een stukje extra veiligheid. Dus zwaar je voor goed hang- en sluitwerk. Zwaar je voor die veiligheids, voor die safety strips op de warren. Zodat de crimineel minder gauw binnenkomen kan. Want een crimineel maakt een afweging. En dat punt, dat liep het ongeveer bij 3 minuten te zitten. Als hij de inschatting maakt dat hij binnen 3 minuten binnenwijzen kan, zonder de al te volle kabaal, doet er een poging. Ja. Als hij shirt dat jou het hang- en sluitwerk goed van elkaar had, Dan denk ik dat doen we de volgende. die gaat er naar de buren. Ja. En dat is heel vervelend voor de buren, maar gelukkig voor jezelf. Ik heb ook wel mensen horen die deurbellen, hè, dat ze dan in beeld binnen. Ja. Dat ik auskrikt. Ja. Wij zorgen dat het heel tijd meer komt. Maar camera's zwaren er net voor dat er net inbrutsen wordt. Nee. We gaan dan iets meer om op te rechercheren. Maar een doorbel zwaren er net voor dat wij zorgen dat meneer Jansen of waar dan ik maar daar naar binnen te gaan. Nee, precies. Dus dan is het nog altijd afhankelijk van. En vanmorgen stond volgens mij op een lauwe krant op de voorkant Penosa op het Friese platteland. Ja. Ja. Dat speelt toch net in Burgum en Samaar? Dat speelt. Ik weet net of het in Burgum of Samaar speelt, maar het zou me niks verbazen. Nee. Nee, want wij moeten oordeel rekening mee houden. En wij zorgen dat de boer met al zijn beste bedoelingen, die had het idee dat er heel tijd minder kans is om op een goede manier te borken. Meesten die dan stopje gaan grote loods achter hoe staan. Nou, de Penosa zat Jo Ceze. Ja. Die wat wol bij de boer aan te klappen en te vragen van, goh, Johan, loods staan, mij we die van jou weken broeken. Ja. Je hoeft maar 1 keer ja te zeggen en je komt er nooit weer aan. Dus ik woord dat echt, daar echt wel een waarschuwing van Jan. Blue nee zeggen. Ik al liek het nog zo aanlokkelijk. Maar zodra je ja zeggen, ben je onderdeel van het grote geheel.
En ze kennen je op, ze kennen je zeggen van... wij weten weet je dochter wennet en weet je zoon naar school gaat of werkt. Ja. En, Dus altijd oppassen en ik melding maatje. de regeljocht horen. Ja. Maar ik wil nog even waarom naar die inbraken. Hè? Ja. Want er binnen nog wat meer tips. Zwaar er ik voor, als je op vakantie gaat, dat er wat lampen branden. Het liefst op een timer. Ja. En het liefst op een timer die het op willekeurige momenten Ja, dat net een de stroming. lampen aanzet. Ja. Zwaar ik ervoor dat er wat kopjes en pandjes op tafel staan. Zodat het bewennen lijkt. Dat het net super netjes oprijden is. Ik snap dat sommige mensen daar behoefte aan hebben. Dat ze met een skienhoes op vakantie gaan. Ja. Maar zwaar ik ervoor dat het wat leeft lijkt. Zwaar er ik voor dat de kranten en de brieven Ja, ophellen worden. ophellen uit de brievenbus wij hellen worden. Dat die net uitpeilt of dat er een hele grote stapel met spul achter en door leidt. Want dat is voor de crimineel ook een indicatie dat dat mensen een skoft net thuis binnen. Ja. Dus dat binnen van die lietse tips. Zet de radio aan als je voor binnen. Want er is een misvatting dat de crimineel altijd midden in de nacht komt. In het hals van de nacht dat iedereen in jip leidt te sliepen. Maar er is de crimineel die bereikt het liefst in als het donker wordt. En in de wintermaanden is dat een uur is 11:04. En dan tussen 11:04 en zo'n 8 brekken ze het liefst in. Want als je dan wat kabaal maakt, valt het minder op dan wanneer er een glas kapot gaat midden in de nacht. Want Ja. de meesten die hebben zoiets van, hey, dit is apart. En geen sneeuw natuurlijk. En geen sneeuw. Want ja, die hebben ik zien in Burgum op het moment dat er sneeuw leidt, dat we een uitdrukje van een skoeg in de sneeuw zeggen. De cabinet volgens mij, behalve dat we de schoonmaat Het is net weten. crackers, crime scene, Investigation. CSI. Nee, maar die zool, want wij kennen wel wat met zool, maar dan, dat had een bepaald slietpatroon. En dat is net in de sneeuw, dan kunnen we dat net zien, maar op gladde oppervlakken kunnen wij schoon mijn vergelijken. Aha. Nou, we kunnen volgens mij... we praten al dat we een keer vaker... Ja, want- even. Zullen we nou eens even, bellen we even op? Lijkt het me schoon Dan aan? komt het even langs. Lijkt het me schoon aan? Mooi. hartstikke mooi. Tegen danken Bert Sietsema van de Uze wijkagent van Burgum en Semaat. Graag.